Hallo en welkom terug bij Goed Beter Bier, het kanaal waarbij ik jou probeer te gaan helpen met stress voor het bierschap, de keuzestress voor het bierschap. En deze week niks minder dan IPA. We gaan 3 IPA bieren uitkiezen en die gaan wij testen, vergelijken met elkaar en er komt weer 1 winnaar uit de bus. IPA, je kent het verhaal misschien wel, ooit een keer bedacht. Eigenlijk misschien per toeval, door de lange scheepsvaart het bier beter te kunnen bewaren, werd er wat extra hop bijgegooid en zo werd de IPA gemaakt. Zo ontstond de IPA, zo zegt men dat althans. Misschien eerst even een klein stukje theorie, voordat we gaan beginnen met het proeven. Een beetje theorie, want als je eens kijkt naar het bierschap van de IPA's, dan vliegen de termen je echt om de oren. Als we het over IPA's gaan hebben, is het even goed om even de kaart van de Verenigde Staten erbij te pakken. Want we gaan even kijken naar de West Coast en de East Coast, West en het Oosten. Als we het hebben over de traditionele IPA, in hoeverre dat traditioneel te noemen is, dan kijken we toch echt naar de West Coast, denk aan Californië. Daar draait het vooral om bitterheid en helderheid. Dat bier is dan goudgeel, wat droger, het smaakt naar dennen en citrus. Het is echt de klassieke, stevige hopkick, zullen we het noemen. Als we naar de andere kant gaan, naar de East Coast, dan komen we uit bij de New England style. Je ziet ook af en toe nijpa op het blikje staan, New England IPA. En dat is eigenlijk een beetje het tegenovergestelde. Waar we aan de ene kant de echte wat bittere bieren hebben, hebben we aan de East Coast hebben we het eerder over een troebelbier en een hele verzameling van tropische fruitsmaken. Mango, ananas zijn bijvoorbeeld voorbeelden die veel gebruikt gaan worden. En vaak zijn ze wat zachter, wat romiger en veel minder bitter. Dus kortom, West Coast strak en bitter, East Coast sappig en zacht. Dan hebben we nog al die andere termen. Hazy IPA, we hebben Imperial IPA, Double IPA, Triple IPA. Nou, Hazy IPA is mistig, is wat troebeliger, de naam zegt het al. Dan hebben we nog de Imperial IPA, is eigenlijk een synoniem voor Double IPA. Nou, Triple IPA is nog meer hop erbij, nog hoger in de alcohol. Let op, die termen Triple IPA, Double IPA, Imperial IPA, die verwijzen vaak eigenlijk niet echt per se ergens naar. Het heeft vaak gewoon met alcoholpercentage te maken. Voor nu, welkom bij aflevering 3 van Goed Beter Bier. Dit is de IPA Invasie. Nu van start met deze IPA Battle, de zogenoemde IPA Invasie. En we hebben natuurlijk 3 van die fantastische bieren uitgekozen. We gaan aan de slag met de Brand IPA. We gaan aan de slag met die Brewdog Counter-Strike. En we gaan aan de slag met de Lagunitas IPA. En dat is dus ook een Amerikaan, een Hollander en een Schot. Nou, het zou beginnen met een hele slechte grap kunnen zijn, maar ik hoop het niet. En als allereerste gaan we beginnen met deze Lagunitas IPA uit de Verenigde Staten. De brouwerij bestaat ongeveer een jaar of 20, in 1993. Nou, als je je nou afvraagt van hoe weet hij dat allemaal, staat gewoon op het dopje. Dus daar gaan we er maar vanuit. 1993, uit de Verenigde Staten, Lagunitas. Een hele mooie goudkleurige kleur. Koolzuurtje, ja, zit er goed op. Een beetje amberkleurig, nu ik het wat beter bekijk. We gaan eens even ruiken, want dat is natuurlijk bij een IPA het mooie. Er zitten zoveel hopsoorten normaliter in, dat je van allerlei soorten geuren kunt gaan waarnemen. Ja, en hier ruik je ook al van alles. Ik ruik zelfs een soort dennengeur. Dus ik ben heel benieuwd naar de smaak. Cheers. Heel smakelijk. Je proeft direct dat dit inderdaad een traditionele IPA is, zullen we dan maar voor het gemak even zeggen. Een IPA die wat bitterder is.
Maar toch, ja, allerlei soorten aroma's komen erbij. En dat dennenachtige, dat proef je ook al terug in de smaak. Dus nou, een hele goede start moet ik zeggen. Ja, is erg smakelijk. Dan gaan we door met bier nummer 2. En dat is een bier van de brouwerij Brewdog uit Schotland. Ik ben een groot fan van deze club. Moet ik zeggen, ik heb al verschillende bieren van hun gehad. De ene toch wat beter dan de ander. Vaak zijn de blikjes niet heel goedkoop. Maar, ja, je ziet het wel. Het zijn ook wel vaak wel blikken met inhoud. Hè? Dus het is, kijk ook vaak eventjes wat in de fles zit in plaats van alleen maar naar de prijs per stuk. Of in het blik in dit geval. Ja, ik ben benieuwd. Counter-Strike, zo heet hij. Nou, je ziet eigenlijk direct dat deze nog wat lichter van kleur is. Het heeft een beetje de kleur van een wit bier lijkt het wel. En ik zie eigenlijk nu ook dat ik mijn glas met wat te veel afwasmiddel heb afgewassen. Dat zie je dus aan dit bubbeltjes. Ik hoop dat het op de camera goed te zien is. Als de bubbeltjes zo aan die buitenkant beginnen te plakken, dan is het eigenlijk gewoon een teken dat je glas eigenlijk niet helemaal goed schoon is. Kan of gebeuren als je het glas in de vaatwasser hebt gezet. Dat heb ik gedaan. Allerlei rare vetresten wat er nog toch in de vaatwasser zitten. Dat heb ik niet gedaan overigens. Of je hebt gewoon met te veel afwasmiddel heb je het glas afgewassen. Dat kan ook. Ja, dan krijg je dus ook een beetje dit effect. Nou ja, goed. Voor nu zijn mij vergeven. We gaan eens even ruiken. Wat subtieler, moet ik zeggen. Niet zo sterk die dennengeur als wat ik dus bij de Lagunitas proefde. Maar ja, toch licht fruitig. En dat voor een West Coast. Cheers. Niet gek. Maar ik vind het niet heel bitter, moet ik zeggen, voor een West Coast IPA. Hij heeft iets fruitigs. Ik kan de fruitsoorten niet helemaal thuis brengen. Passievrucht is het eerste wat mij een beetje te binnen schiet. Ik vind hem wel lekker. Maar de dennengeur, die had echt iets unieks, moet ik zeggen. Desalniettemin. Hij is ook een stukje zwaarder dan de Lagunitas. Deze 6,8%, 6,2%. Maar zo proeft hij overigens niet. Dat hoeft niet per se goed of fout te zijn. Hè. Het kan ook wel gevaar in zitten. Maar nou ja, oké. Een goede tweede slok. Ja, er blijft er nog maar één over. En dat is eigenlijk de Nederlander. De IPA van Brand. Dit was een van de allereerste IPA's die eigenlijk zo'n beetje in het supermarktschap lag. Brand kwam mee, een vrij gewaagde stap. Want die stijl was toen op dat moment helemaal nog niet zo bekend. En nou ja, Brand koos ervoor om het aan het assortiment te brengen. En daar zit hij dus tot op de dag van vandaag nog altijd. Ik ben heel erg benieuwd. Ik heb hem al eerder gehad, maar dat is wel een hele tijd geleden hoor. Cheers! Ja, normaal zeggen we dat op het moment dat we klaar zijn met inschenken, toch? Maar ja, laat gaan. Kijk, en dit is weer een beetje die goudgelige, donkere kleur. Ik vind het een hele mooie kleur. Het ziet er ook wel heel smakelijk uit, moet ik zeggen. Je ziet het verschil, hè? Misschien dat we het even op de camera kunnen laten zien. Het verschil tussen die tweede. Dus je hebt de close-up. Het verschil tussen die tweede, die van Brewdog en die van Brand. En eigenlijk met Lagunitas ongeveer hetzelfde. Ik merk alleen dat die Brand iets minder koolzuur heeft. En we gaan eens even ruiken, dames en heren. Ik ruik hier ook veel minder sterke geuren weer dan bij die van Lagunitas. Dat hoeft niet per se goed of fout te zijn. Ik merk nu in ieder geval dat het glas, deze is wel beter afgewassen. Dus ja, je ziet daar geen plakkende bubbeltjes in de zijkant. Dat is een goed teken. Dus de smaak, daar gaan we. Ik proef niet zo gek veel in die Brand. Ik proef gewoon eigenlijk ik zou het eigenlijk omschrijven als echt een bittere pils. Dat ik nu aan het drinken ben. Dat is het misschien ergens ook wel natuurlijk, zo'n IPA. Maar ik mis hier een beetje een toevoeging naast het bittere. En dat vind ik in een IPA zo lekker maken. Dus het is niet slecht. Je merkt ook, je proeft ook wel dat deze weer wat zwaarder in de alcohol zit. Volgens mij zit hij op 7%. Ik kan even spieken. Ja, 7%. Dus dat proef je met name. Die bitterheid die proef je. Ik mis even wel iets wat hem echt uniek maakt, laat ik het zo zeggen.
Laat het even rustig bezinken en wat mij betreft hebben we genoeg geproefd. Door met de prijsuitreiking. Ja, dames en heren, dan gaat het nu echt weer om de prijzen. We gaan bekendmaken wie deze IPA Invasie Battle nummer 3 heeft gewonnen. Op plek nummer 3. Ja, we hebben een derde plek, we hebben een tweede plek, we hebben een eerste plek. Dat betekent dus dat we eigenlijk geen slecht bier hebben gedronken vandaag. Maar goed, er kan er maar één de winnaar zijn. Maar eerst nummer 3 en 2. Oké, op plek nummer 3, misschien heb je het wel een beetje uit mijn reactie kunnen merken. Dat is de Brand IPA geworden. De Brand IPA is niet heel veel mis mee, maar er is ook niet echt iets wat hem echt heel speciaal als IPA maakt. Het is puur en alleen gewoon een bitter pils. En als je daarvan houdt, dan vind je dit prima hoor. Maar een echte IPA drinker die is vaak naar iets unieks op zoek. Iets dat hem bijzonderder maakt dan de rest. Dat heeft deze Brand IPA niet, wat mij betreft. Dan voor plek nummer 2. En ik vond het lastig, ik vind het echt lastig. Maar ik ga toch op plek nummer 2 de Brewdog zetten. Counter-Strike van Brewdog, die komt op plek nummer 2. Ik vind het een heel smakelijk bier. Maar ik mis toch wel even dat hele uitgesproken karakter. Hij heeft het wel bakken meer dan die Brand. Maar ja, als ik het dan vergelijk met de winnaar van deze IPA-invasie. Dat is namelijk Lagunitas. Lagunitas IPA. Ja, die kwam er voor mij toch echt wel als winnaar uit hoor. Hij heeft die heerlijke dennengeur. Hij ziet er mooi uit. Hij ruikt lekker. De nasmaak bitter. Maar toch, je proeft weer allerlei andere zaken in dat bier. Die dennengeur, ja, ik heb het al heel vaak gezegd. Maar ja, heerlijk. Echt waar. Dus wederom chapeau voor onze vrienden van Lagunitas. Ja, beste mensen, dan komen we nu ook aan het einde van deze IPA-invasie Battle nummer 3. Was dit alweer aflevering nummer 3. Hebben jullie het leuk gevonden? Hebben jullie het niet leuk gevonden? Ook goed. Laat even wat achter in die comments. Hè. En vergeet vooral niet te abonneren. Ik zie jullie graag volgende week. Tot ziens. Doei!